hoofdonderwerp is eigenlijk het taboe dat rust op de homoseksualiteit in de topsport. En het heeft ons heel veel moeite gekost, maar we hebben 7 geweldige topsporters die in zwembroek op de cover staan. Ik vind het leuk om mee te doen, omdat het vooral in de sportwereld absoluut een taboe is. Nou, het is natuurlijk te bizar voor woorden dat er nog nooit ooit in het tennis, in de topsport, iemand uit de kast is gekomen. Dat is procentueel onmogelijk natuurlijk. Ik vind ook een goede zaak natuurlijk dat er gewoon open over gesproken kan worden. En dat je niet mee moet zitten als je toevallig homoseksueel is in de sportwereld. Nou, ik vind het heel goed dat ze hebben gekozen om sporters op de cover te doen. Dat is natuurlijk heel spraakmakend, omdat er een taboe heerst daar in die wereld. Ik denk dat het natuurlijk mee te maken heeft met dat het echt absoluut een mannenwereld is. En je weet dat mannen ja, heel erg macho zijn. En daarom willen ze niet uitkomen voor seksuele voorkeuren. Nou, dat thema dat wilden we eigenlijk al wel veel eerder. Maar we hebben het ook wel eens eerder geprobeerd, maar toen is het niet gelukt. En we hebben nu, nou ja, ik weet niet, misschien zat er tij mee of dat er iets in de lucht hing. Op een gegeven moment zeiden een paar voetballers, ja, we doen het. Eigenlijk Ronald de Boer zei, ja, dat is goed, ik doe het. Vind ik een goed plan. Toen zei John van Lottem, nou, dat is Ronald de Boer, dat doe ik het ook. Toen zei de andere, dus dan gaat het zo rollen. En dan zeggen steeds meer mensen ja. Ja, echt super vet om te doen. Ik kom 1 keer per jaar uit en ik denk toch wel een eer. En helemaal met die andere sporters erop te staan, ja, het zijn niet de minste, Deem de Zeeuw en Yevgenia en zo, dus ja, superleuk. Ik werd gevraagd en het thema werd een beetje uitgelegd wat de bedoeling was en wie er allemaal mee zou doen. En het leek mij wel leuk om, om zo mee te doen en mee te werken aan het blad. Ik vind hem erg mooi geworden en ik ben zelf heel positief. Veel pers ook, veel mensen die er ook aandacht aan geven en hopelijk ook gaan geven in de toekomst. De fotograaf en de mensen daaromheen was allemaal heel behulpzaam en om ons gemak te stellen. Maar je staat toch alleen met een zwembroek aan. Ik sta gelukkig nog op de uitvouw, maar nee, ik moet zeggen dat ik best tevreden ben. Ja. Ik heb niet de pretentie dat we met één zo'n cover het hele probleem van tafel hebben. Maar het is wel goed om het af en toe even bespreekbaar te maken.